Mijn kinderen net zo goed, Leo. Nee, met een griemer. Foep. Maar die ballonsjes, hè? Foep, gaat het ook heel vaak mis? Ja, maar we er net heel goed in, hè? Goeiemorgen, een naaie naaie? Zaken doen. Een naaie zaken? Een naaie vlog. Wij zijn nog hut even naar de action, want Zaken had aan een feestje en die woont graag Sinten, ha? Maar ja, toen zoenden we eerst in het kaartje, vonden het toch wel wat saai, maar dan zagen we een heel leuk idee, Zaken. Wat hier we show? Een potje? Een pandje. Potje? Net een pandje, maar een potje. En dan mijn Wetter? wetter. Ja? En dan het jilt erin. Ja? En dan daar bovenop een eindje. Een badeindje. Zwemmen in het geld, want we gaan zwemmen. Ja, zwemmen in het Jilt. Ja. Ja, dus dat hoop je dat je vinden. Dan jouw het Jilt toch wat leuker bij. Dan al je liedjilt eronderin. Dus dat zullen we zien dat we dat snel scoren kunnen. En dan had Zaken aan een zwemfeestje. Superleuk. Betie het al? Ja, jou woont. Dus je mag belangrijk. Kom, begin jou. Hallo. Daar gaan we. Hé, je bent wel hele grutte patten. Je bent wel heel grut, hè? Ik heb een beetje lietseren. Ga ik lietseren? Tja, die ben wel leuk. Allee. Zijn je die echt maar 4 Of die? 5? Of die? Welke vies het leuk? Ik vind die. Die twee? Ja, maar die hierbij heel even draaien. Ja, dat komt er toch al, ja. Oeh, let maar steenschot aan. En dit is weer wat mooier. Een brederek. Ja, die erbij? Zal ik hier pakken? voor deze. Oh, die ben ik wel leuk, ja. Maar bloot dat erin zit? Nee. Nee, dat nee, maar de dapwol. Seesma. Ja, dat die dan maar. Die ben ik wel leuk, maar dat green dan, hè? Ja, en dan eentje roze en nee. Nee, twee green. Ik ben van twee jongens. Eén van Freek en één van Roelof, ja. Super, maar wie bad eentjes op zich hier? Nou, kom. Bad eentjes. En zit die er binnen? Of iets wat zwemmen kennen in ieder geval. Visjes of badeentjes. Je hebt zo kikkertjes die ze kennen. Dat is een skatekersen. Als er op zit, dan zou je er... Nee? Ja, kijk nog lietse kikkertjes voor. Kun je elke 2 kikkertjes erin hebben? Ja, doe dat maar. Nee, mooi. Natuurlijk, het verdient. Ik zeg plussen, hè? Het waren zelf. Maar waar zit het? Waar is dat die QR-code? Oh, dat was het niet in. Maar plussen. Ja, betalen. Nee, we hoeven geen taskast. Nee, we hoeven geen taskast. Ja, maar 2 dingetjes. Ik heb hem wat tellen. Maar je doet de kikkertjes tellen, oké? Doe die tellen van mij? Alle regels kent toch? Ja, betalen. Nou, dat is snel. Maar we gaan naar huis. Maar wat ik nou meidje, hè? Ik ken al je weer krekt. Ga naar de auto. Oh, jij dat. Dat is echt irritant. Hoeveel mat die? De helft vol ongeveer? Ik Dat is heel sfeer, hè? Zeg maar. Ik ken nog een beetje. Nog een beetje water? Het werd weer op. Hier nog een beetje bij? Ja. Steeds? Je moet nog een beetje bij. Jo, concreet, hè? Ja, zo. Zo. En dan blauw papiertje erom, maar zwemmen in het water, lokwenske Maar en dan net zaak. zo grut. Nee, net te grut. En dan maak je die eromheen. Ja. Wat zaak je hier blauwe? Ja, zaken die bloot aan zie je. Ik denk dat het aan het feestje. En doen en ik doen een bij sjoukje. Ik heb eens even zien hoe lang het die Nou ja. sjouwen is. En maakt het ook een impact zaken of was het gewoon zo, ja? Ik jou het zo. Oké. Vind ik leuker. Best. Dan weet ze wat het is. Tja. En ten tweede, als je weet zeggen wat het is. Nou, en als een weet dan doen ze misschien net voorzichtig door mij. Dan breekt het misschien jou het best. Nou jongens, maak je maar eens even sham. Zwemmen in het Jilt. En dan had Zaken nog 2 Nee, eetjes. die wekker. Nee, in het Jilt. Dus ik doe maar niet lakken. Hoe is mijn jutlakken? Het lukt er deze keer naar. En dan zit er een mooi kikkerkie in en centjes. En ik is natuurlijk krijgt ze vol in de als het zelf was op een jeetje feestje. Wat ik nog wachten. Zaken zilde nee, een jeetje feestje, een zwemfeest Zaken. Cindy? Ja, want ik woe Jerjuster. Hoe komt hij te zwemmen? Ja, dat kon het. Koenet en hij zei ik, het wie net leuk. Het wie Nee, hij doet alleen maar baantjes zwemmen, hè? Een beetje En saai. het wie daar heel druk zijn hij.
En nu kun je dan nog zwemmen. En En we hebben heel leuke cadeautjes. er zijn misschien wel over meisjes daar al in. Ja. Nou, heb je zin in? Ja, heel zin in. Mooi. En ik ga samen met Ildau richting Burgum. Want helaas komen we juist net bij de uitrolling wezen van de Grutte Sjaal. Ik geloof dat er meer dan 1 kilometer weer, maar dat jaren we aansen. Ja, echt weer. Dus wij gaan aanstaan nog even naar de uittrekking daarvan. Dus ik ben heel benieuwd. Ik heb wel wat foto's en filmpjes van Beppe Sjoukje gekregen, dus die laat ik zo nog wel even zien. Ik zal die eerst even opredden. Ja. En dan neem ik je aan zijn mij naar Burgum. Wat zo? Ja, ik help heel ook nog even. En wat ik je vertelde, juster dus in Burgum, hier Beppe Sjoukje een heel leuk iets. En ik vertel het even. Ze had het zelf op Facebook zetten. Ruim een jaar is er fanatiek grannies gehaakt door ijverige haaksters. De reden? Wolwillen. De wolwinkel van Rita Elzinga bestaat morgen 5 jaar. Morgen is Juwet dus. Nou ja, als jubileumstunt werd deze actie voorgesteld. Het liep als een tierenlier. Zelfs uit Rosmalen kwamen dozen met grannies en nog veel meer plaatsen uit het land. Fantastisch. Nu, na ruim een jaar, was het dan eindelijk de grote dag. De dag begon met dichte mist, maar de zon broette goed en kwam zomaar tevoorschijn. We waren verrast hoe ver we kwamen. Alweer 100 meter, nog 100 meter en... Wandelaars vroegen wat de reden hiervoor was. Een ander genoot van haar versierde wandeling. De landmeter van de gemeente kwam de sjaal opmeten. Huh? Echt waar? Zo lang? De professionele droompiloot maakte prachtige opnamen. Dank aan beiden voor hun medewerking. Het was ook heel vrolijk, dat lange lint met fleurige blokken. Nu worden ze als sjaals gemaakt en kunnen ze na de was naar het Rode Kruis, AZC-centra, etc. Ik ben blij dat het gedaan is, maar de weg naar vandaag was erg gezellig. Op naar de volgende creatieve uitdaging. Nou, dat is toch superleuk. En ik ga in je filmpje, die maak je mee zien. Dit is toch magnifiek mooi. Hildo had dus geholpen om het naar Arin weer mij op te roemen. Nou, dat vond ik wel echt heel leuk. Nou, hier kun je zien dat ze onder het midden binnen. Hoe lang hij is. Nou, hier nog wat foto's. Nou, dat is wel heel fleurig gehield, hè? Ja, jammer dat ik er net bij wezen kon. Maar ja, je kan maar op één plek tegelijk wezen. Wij hier natuurlijk juist de première. Maar ja, dit is toch wel heel leuk. Er staan een aantal meters erbij. Dus super, super leuk. Maar misschien. Prachtig. Je bent toch wel eens vaker met Beppe, hè? Ja. Wat doe je dan altijd? Zie. Wat je? Zie. Oh. 4 wel willen. Hier ze die kregen. Juster. Wat leuk. Nou. Maar zo mij maar eens even chillen wat er al hier is. Hey. Kun je dat doen? Doen we dat? Dit in Boatershoekje. Wauw. En is ze dan wel een beetje leer of is ze heel druk? Ze is hartstikke. Oh, gelukkig. Gelukkig. Ja, ze kan heel mooi boatje lenen, hè? Ja. Oh, een mooi poppenkleedje met je. Waar is Poppy dan? Waar is de pop? Waar is de pop? Oh, hier lijkt de koes. Hier is een poppy. Dit is een mooie pop. Maar dat was een hele mooie. Mami, Ja? Die met orenkleren. En wat moest ik? Maar het is wel een hele grote pop. Past dat al hier wel? Past dat al hier wel? Wat hebben we hier al even moois? Ja, scherp, maar dit lijkt het al even. Dit roze, is dat leuk? Met dit hoor? Ja? Nou, maar ze maar even helpen. Ze hebben zo'n chant het past. Ja, Die trui uit en dan doen we deze trui. handjes eruit. Handjes eruit, ja? Laat eens even zien. Wat vind je ervan? Goed, Kat? Toppie. Dit is een leuk feestje, Hilda. Vet leuk feestje, Hilda. 4 jaar. En hoe oud was toen, Azen? Nee. Treien, ja. Ik gastfeest, hè? Hier is het feest, helemaal die ballonnen. Dat is toch mooi? Mijn kind het net zo goed, Hilda. Nee, met een griemer. Oh nee. Oh nee. Ik ken het net zo goed. Ja. Ja, daar ben je er. Hilda. Tada. Oké. Lukt.
Ja, nee. Het tekst dat het heel makkelijk is, maar het is best lastig, jongens. Hè? De eerste komt best makkelijk. Ja, de eerste keer best. Ja. Ja. Yay! Wat ga je met hobbel? Skiep en een hobbel. Ze maken het de molle zelf wel even skim, hè? Ja, Hildo ook. Oh, geweldig. Beide zitten ze nog maar de tong. Ja, je bent weer skin. Ik had de eer gekregen om, ja, hoe neem ik dat? Om bekend te maken hoe lang het is. Jim haalt het werk in en ik weet het is. Wolwille jubileumsjaal. De wolwille jubileumsjaal en ik mag je dus vertellen hoe lang het is. Nou, ik zet Jim even daar. Ik ben heel nieuwsgierig, jongens. Ik zet hem hier wel zetten, zit Jim er ook nog een beetje bij, hè? Zo. Oké, jongens. Tromgeroffel. Deze sjaal is officieel ingemeten door de landmeters van gemeente Tietjerkstradiel ter ere van het 5-jarig jubileum van handwerkatelier Wolwille. Totale lengte van de sjaal is 1001 meter en 34 centimeter. Van het lokmeisje en op naar de volgende 4 weer, dacht ik, of niet? Ja, zeker. Ja. Applaus voor mezelf, want je was hier, hè? Super. Is er met Famke baten? En wat zei ze toen in dat Famke? Hoi, ik ben Nederlands. Dus de vrezen haar, ben jij Nederlands, hè? Ja. Ja, Hilde vreeg gewoon haar Nederlands. Ben jij Nederlands? En wat zei ze toen? Ja? Ja. Ja. En toen wist Fries en Famke weer Nederlands. Toen gist toen in het Nederlands praten. Ja. Wat knap van die. Nou jongens, en dan mocht ik ook nog samen even vertellen hoeveel meter dat het worden weer. 1001,34 centimeter. Nou, echt gigantisch lang. Ja, ik vond het echt beren gezellig, maar ik zei ze. We hadden een bakje koffie, hoor, lekkere cake. En ik mocht helpen met de ballonnetjes ophingen. En ja, we hadden nog heel leuk even kletst. Mami, zomerswam. Voep. Foep. Yes. Maar die ballonnetjes, hè? Foep, ik dat ik heel vaak mis. Ja. Ja, men weer er net heel goed in, hè? Nee. Maar het is wel lukt. De aanhouder wint steeds dan. Nou jongens, zaken die is mooi naar het bennenfeestje. We gaan van de morgen een heel leuk presentje nog maken. Want ja, alleen nog een kaartje is een beetje saai. Dus hier hebben we een mooi wekpad. Maar al je liedje erin. En een kikkerke erin. En dan zwemmen in het jild. Dat hier erop. Zaken is dus mooi te zwemmen. Naar het zwembad met het bennenfeestje. Wij gaan mooi bij Wolwille West. Ik mocht nog even vertellen hoeveel meter had het weer. Nee, je bent bij Wolwille West, hè? En daar hebben we het beren gezellig gewoon. Ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog? Abonneer je zetten. Blauw Tom kom heeg. En via het net het chill te downloaden via tablet als telefoon. On te naaien. Hey, hoi!